Kom, klein varkje achterop. Zij. Zakjes. Poes. Kom, varkjes, kijk voor om fokken weg. Zij. Ik kan het niet doen. Get it. Fuck me. Executeer achter die balken de beweging. My choice is that. Fuck, ik zou op je alsjeblieft. Ik kan je poes mooi. Fuck, ik zie er bij de poes nou. Ik geef je een eentje. Ja, jij is een klein klomp. Ik schiet op door een dag. Lijken je redden. Lijken je redden. Zij varken, kom, schiet jongen, die fucking kak. Poes komt je dan. Ik draai. Als ik kom, ja, fuck, zeg je, kleine poes zocht. Kom, stap niet uit weer. Stap niet uit. Ik kan op je weer gaan.